Hey everybody, it's welcome bij Paper Mario. Weet je wat je hier deed, joh? Ja, gewoon doorlopen. Zei ik zo, gewoon klaar. Nee, dat bedoel ik niet. Ik zag iets. Ja, ik ook zo'n mini plantje. Ik weet niet wat. Misschien moeten we er water op doen en is er het. Ja, ik wil, dat wil ik ook wel, maar hoe moet ik dat doen? Wacht, je kan praten eerst met die boom. Oh. Huppakee, magische boom. Plant. Oh ja, eerst de grond. Dan de plant natuurlijk. Boom. Ja, oké, boom. Ja, goed. En dan het water. Oké, wacht, het duurt eventjes. Ik ga even hier staan. Dat gebeurt toch automatisch? Inderdaad, ja. Oei, dit wordt echt, dit duurt wel een beetje lang. Maar kijk, ik kan het helemaal niet doen. We gaan naar Sprookjesland! Hoe kom jij daar in hemelsnaam bij? Oh, gewoon, we gaan gewoon naar de wolk heen. Oh, de reus. En in de wolken door gigantische band is toch een sprookje? Zoiets, ja. Dat heet Sjaak en Bonenstaak. We gaan naar Sjaak. Ja, dat duurt even lang hoor. Oeh, ik zie hem al lekker naaien. Bessen, ijsjes, lollies. En kijk, tot hier. Ik zag ook een... Oh, dat is een matchet! Ja, dat zie je. Hey, weet je nog dat je extra pijn kon doen bij de hamer? Ja. Nou, dat is gewoon precies hetzelfde, alleen dan met springen. Oké, en dan gaan we op het blaadje staan. En dit duurt even. Loop je zelf? Nee. Nee, en je doet niks. Ik doe niks, nee. Misschien doet Mario dit vanzelf om naar boven te kunnen komen, zeker. Lekker lijn. Is dat niet een halve donut? Oei, ja, een halve donut, ja. Dat is inderdaad een halve donut. Oei. We gaan wel extra ver. Hoe komen we op die vogels naar boven? Wat doe ik nou? Moet je tegen die wolk aanstuiten? Nee, je moet op de rug staan. Ja, inderdaad. En hoe wil je dat voor elkaar brengen, ben je als gevraagd? Nee, niet op deze. Natuurlijk weet ik dat, maar hoe kom ik daar? Ik word een beetje boos van dat gezeik. Geen idee. Dan mag je zelf niet. Wacht even, dat gaat naar boven naar beneden, dat wolkje. En nu ga je weer naar beneden, jongen. Natuurlijk, omdat je zegt dat het ontstaat. Nee, daar op dat wolkje. Niet de wolk. Natuurlijk kan ik dat niet aan doen. Ik kan niet eens de stad zo over. Dat wolkje gaat naar boven en naar beneden. Als die beneden is, kun je erop staan. Toch niet? Jawel. Deed ik net en dat kon niet. Nee, dit niet. Dit is een blaadje. Dat weet ik. Mag ik het laten zien? Ja. Oké. Okay. Kun je dit overslaan nu? Nee. Nog steeds niet. Zo eindeloos. Dat wolkje? Inderdaad. Natuurlijk weet ik dat je dat bedoelt, maar... Dit wolkje gaat steeds naar boven naar beneden. Als we daar op gaan staan... En die gaan naar boven, dan kunnen we daar boven komen. En nu naar Perry Carry? Nee, dat is niet nodig. Dan kunnen we daar zo op staan. We kunnen gewoon springen, toch? Nee. Ja. Goes up, B. Oh, dan kun je tijdens de... Tijdens de battle kun je die gebruiken. Dan wordt de springpower 3 keer hoger. Dat is dus 5+5. Ja. Oei, daar heb ik echt wel zin in. Yo, start, hè? Dat weet ik. Goed, badges. Maar dan moeten we weer iets even doen. Ik denk dat de Dizzy Stomp sowieso niet... Ja, Dizzy Stomp heeft sowieso geen effect, nee. En we gaan de Quick Hammer ook niet gebruiken.
Toch? Nee. Beste Jojo. Goed bezig. 4 FP voor nodig. Dat is niks inderdaad, maar je moet er iets voor over hebben. Here we go. Hier komt de final boss. Chapter 6. Half en paf. Kom jij die nou? Nee, ik weet niet eens of dat ding bestaat. Fireman. En dit is de final boss. Dat weet ik. Dat weet ik ook al lang. Volgens mij nog eerder dan jij. Wow. En aan Telstra's op hem springt, dat is nou het minst leuke van hem. Dan wordt hij verdeeld in kleine stukjes. Ja, doe hij maar, ja. Oké, welke? Doe maar. Nou, dat kan ik moeten kiezen. Wat is die derde? Die derde dat ik dan met Mario door op een wolkje beschermd, zou ik maar zeggen. Ja, kunnen we dat doen toch? Ja, de Cloud Nine, die. Druk op A. Ja. Vier keer. Ik kon niet op nice klikken voor de duidelijkheid, oké? Okay? Nee. Okay. Nou weet je, hij heeft 60 punten. We gaan optellen hoeveel heeft hij nu nog heeft. Oké, okay. Power jump. Misschien. Power jump. Gaat er echt veel kosten. 9! Yeah. En nu de tweede. Heeft hij hier nog 9 punten al. Als 30 is, dan mag jij, hè? Ja. Ja, doe die maar, ja. Oké, nu krijgt hij vier punten erbij. Ja. Nee. Oh nee, toch niet. Dit is gewoon echt nice, omdat we dat wolkje hebben. Wil je even? Dit is de beste item ooit. Ja, doe ja, die. Nou, de beam in, nou ja, hoe zou ik het zeggen? De tweede. Ja. Wiep, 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 wiep. En zijn we die hoe bijgekomen? Out. Nee joh, we zijn nog niet op 30 punten hoor. Wat bedoel je? Hij heeft 60 punten en we doen allebei de helft hoor. Als het eerlijk. Oké, is goed. Dan. Heeft hij nu... Deze? Die werkt nog steeds hoor, volgens mij. Nee. Kijk maar. Zie je? Na één beurt is die al lang weg hoor. Oké. Ik ben. Ja. En nu de tweede weer. Ja. Ook al heeft het niet veel zin. Je wilt net zo goed sprinten kunnen, want dan krijg je er toch weer 2 bij, snap je? Dus je had net zo goed de spin vakken. Oh, wat ook. Want ik ben slecht. En ik kan mezelf op bliksem maken. Goed. Jij zei dat jij nu was. Ja, dat is waar. Oké, okay, je kan nog wel op hem springen hoor. Dat weet ik. Gelukkig. Want van de Cloud Nine is afgelopen. Ja, dat weet ik. Jammer. Wat gaan we doen? Help, zo springen helpen? Ja, nou, maar met één beurt, hè? Ja. Gebeurt het automatisch? Dan kunnen we dan doen we de power jump. Ja. Oh, dat wist ik niet. Ik wel, maar door Benjamin dat die even het vertrouwen geeft dat het dus niet zo was dat hij nu zegt. Nu praat Nijmegen wel, Benjamin. Tweede. Ja, en dan moet hij een beetje voorzichtig zijn. Tweede. Ja, tweede. Dit!
dat nu dan? Nu een bliksem, wat tante mag op tante wijk is. Oh my! We moeten echt straks een chill out hebben. Nou, tot die tijd moeten we iets anders doen. Oei, ze is echt vet stom. Ik zou niet weten. Het is wel heel lastig. Misschien even geen tips om dan aan. Hoeveel stukjes leven heeft hij nog? Dat weet ik veel. In elk geval zijn we nu denk ik wel over de helft heen, oké? Oké. En we stoppen hierbij, doei!